Ja, het is bijzonder snel gegaan. Het ging echt snel. Absoluut. Maar ik voel wel opluchting, tevredenheid. Van oké, we hebben dat volgehouden en ja. Het was een leuk jaar, ja. Nieuwe mensen leren kennen en zo. Ja, ik vond het ook enorm boeiend. Boeiend, ja. Ja, heel boeiend naar input van informatie, maar zeker ook naar de mensen die je hier leert kennen en de manier waarop er met elkaar omgegaan wordt hier in het GIG. Ik vind dat super. Dat is echt, hier heerst echt een warm klimaat. Ik ben in het begin van het jaar een heel duidelijk overzicht gekregen van wat er ons allemaal van ons verwacht werd. En ik heb dat als heel positief ervaren. Omdat je dan ook kunt je organiseren. Je weet tijdig eigenlijk waar dat je voor staat. En ze stuurt ook altijd goed bij. Dus we hebben op een aantal momenten feedback gekregen, zodanig dat je je werk kon aanpassen. En ja, ik vond dat fantastisch. Wat mij bijgebleven is uiteraard de discussies aan tafel. S'avonds die een andere richting uitgingen dan voorheen, uiteraard. Als je echtgenote en dochter hetzelfde studeren, dat geeft wel een bepaalde tint aan de tafelgesprekken. Ik heb ook zelf zeer veel bijgeleerd uit de teksten die ik mocht nalezen. Ik voelde me soms een beetje eindredacteur om alles eens door te lezen. Dus ik heb zelf meteen een ander opgestoken. Ik vond ook de discussie omdat filosofie ook iets is wat aan mij boeit. Ik vond de discussies daarover ook wel leuk. En ik vond het ook wel leuk om Margot te zien openbloeien in haar vrijwilligerswerk. In het begin was ze daar echt ongerust voor en een beetje onzeker over, maar dat ging goed, dat sloeg aan, ze deed dat heel graag. En ze is daar enorm in gegroeid naar het einde van het jaar toe. En ik vond het zeer leuk voor haar dat ze daar spijt hadden dat ze moest gaan en dat ze moest stoppen. Dat is goed. En wat dan mijn vrouw betreft, ja, ik ben zeer fier op haar. Ik vind het schitterend als ik zie de uren dat ze 's avonds gepresteerd heeft. Want ze geeft les, dus dat is een hele dag lesgeven, dan lessen voorbereiden. En van alles verbeterwerken doen en zo. En dan daarna nog de boeken open doen tot 11 uur 's avonds. Terwijl ik helemaal alleen voor de tv zat. Maar wij kijken er naar uit om straks hun punten te krijgen. En hopelijk, hopelijk valt dat goed mee.